Bakhuizen lijkt 2,5 kilometer van Ries en het had een centrumfunctie in de regio. Daar kunnen asielziekers ook van profiteren, denkt Philip Fluitman van de plaatselijke voetbalclub. We hebben hier prachtige mooie terrein die het maar een paar uur in de week gebruikt worden. We hebben een sporthal die hetzelfde verhaal eigenlijk, die het groot gedeelte leeg staat. Maar dan denk ik aan een school die werd een gebouw helemaal leeg staat, of een klaslokaal leeg staat. Ik denk aan een grote supermarkt die het misschien wel wat betekenen kan. Deze week werd bekend dat er maximaal 400 asielzoekers onderdak krijgen in mooi Gaasterland in Ries. Dat zal men in Bakhuizen ook vernemen. Laat eerlijk wezen, straks als deze mensen hier in Bakhuizen rondrennen, en dat zullen wij ook overbrengen met de nieuwe band, van hoe moet ik het zeggen, er zullen straks mensen wezen met grote gewaden om, of met hoofddoekjes, of neem het maar op. Dat zal toch een bepaalde inbreuk in de gemeenschap van Bakhuizen doen. En daar willen wij graag dat we daar straks ook op kleur winnen, dat we ze gastvrij ontvangen kunnen. Intussen binnen er bij de werkgroep Welkom in Ries verschillende initiatieven binnenkwamen om de asielzoekers ook op wij te helpen.